Ik ben Marjolein Rijnhout en ik werk bij de gemeente Sluis. En we staan op de toren van het Belfort in Sluis. Het Belfort van Sluis is uniek in Nederland. In België en in Noord-Frankrijk komen we vaker Belforten tegen. En het Belfort is in de Bourgondische tijd gebouwd. En dat had verschillende functies. Het stadsbestuur vergaderde er. Er werd recht gesproken. Het had een militaire functie. Maar het is ook meteen een symbool van trots van de inwoners op hun stad Sluis. En er is een verbouwing geweest. Kunt u daar iets over vertellen? Ja, het Belfort is 2 jaar dicht geweest. Eerst is de hele buitenkant gerestaureerd. Dat heeft natuurlijk iedereen kunnen zien. Vervolgens is het Belfort een tijdje dicht gegaan en is er een heleboel werk verzet. Een heleboel werk wat je kunt zien. Het is prachtig opgeknapt. Er zijn 2 musea gerealiseerd. Maar er is ook een heleboel werk gedaan wat je eigenlijk helemaal niet kunt zien. En dat is het restaureren van de technische installaties en het gebouw weer helemaal klaarmaken voor de moderne tijd. Vroeger kon je alleen in het weekend naar binnen, maar nu is het van woensdag tot en met zondag geopend. Het VVV-kantoor is nu ook gevestigd hier in het Belfort. En het VVV-kantoor beneden is het vertrekpunt voor een bezoek aan het hele Belfort. Je kunt overal naartoe. Vanaf daar kun je een kijkje nemen in de raadskelder waar moderne kunsttentoonstellingen zijn. Je kunt de raadzaal in, de mooiste kamer van Zeeland. Je kunt het museum over de geschiedenis van de stad Sluis bezoeken. Daarboven is een verdieping helemaal gewijd aan Johan Hendrik van Dalen. Dat is een van de bekende zonen van de stad Sluis en de schrijver van de Dikke van Dalen. En natuurlijk genieten van het prachtige uitzicht hier boven op de toren. Mijn naam is Saskia Hamelink. Ik ben informatiemedewerker van het VVV-kantoor hier in Sluis. We staan op dit moment op het Belfort in Sluis. Het VVV-kantoor is gastheer van het Belfort Museum. En wij zijn geopend van woensdag tot en met zondag van 1 tot half 5. En zijn er al veel bezoekers geweest? We hebben al enorm veel bezoekers mogen ontvangen in het prachtige Belfort Museum. Vandaag zijn we de grens van 500 gepasseerd en we zullen de 1000ste bezoeker met een speciaal onthaal verwelkomen.